spelen, de meeste spelen een club, hè? Dus ze kunnen een beetje voetballen. En wat ik ook in het praatje zei, ja, dus hun zijn zenuwachtig, maar wij waren ook zenuwachtig, omdat je toch ja, in hun doen heb je topsporters te doen. En het is wel toch altijd heerlijk, net wat ik net zeg, dat je de kinderen gelukkiger maakt. En als kinderen gelukkig zijn, dan zijn ouders ook gelukkig. En dat is het mooiste wat je kan doen natuurlijk. Ja, dit is een waanzinnig mooie dag. En om degene die hier straks ja, de meeste fair play heeft laten zien, dat is nog een hele mooie verrassing voor. Want die gaan straks in de rust bij de wedstrijd Ajax-Heracles het veld op voor een shoot-off op de reservekeeper. En voor alle andere kinderen is het natuurlijk ook een feest, want die zijn door Egon en door de Ajax Foundation en door Ajax uitgenodigd om in ieder geval bij de wedstrijd te komen kijken. Ja, schitterende dag. Kinderen hebben niet geslapen, heb ik vanochtend gehoord. Maar ze zijn nu allemaal fit, ze zijn nu aan het sporten en daar gaat het om. En dat is ook de doelstelling van Fonds Gehandicapten Sport. Want dit is allemaal ook bedoeld om de kick-off van de Nationale Collectorweek een extra impuls te geven. Wat je ziet wat qua respons bij kinderen en ouders hebt, dat is landelijk bekend. Ik geloof Ajax het enige, Ajax gaat nu vandaag met een shirtspel ook. Zonder eigen broek is beschikbaar gesteld. Maar ik heb begrepen dus eigenlijk door de reclamespotjes op de radio dat heel Nederland eigenlijk zo'n gehandicapte sportweek heeft. Dus het is gewoon, er moet gewoon doorgezet worden. We doen al jaren een actie met Ajax. We hebben een aantal hele mooie fondsenwervende avonden gehad in de arena. De Foundation met Simone Vreeling. Echt een heel warm contact. En ja, Simone heeft ook echt hart voor de gehandicapten. En dat zie je eigenlijk bij Ajax altijd terug met het gehandicaptenplatform. Er is altijd iets extra's mogelijk voor gehandicaptensport. En ja, daar maken wij dankbaar gebruik van. Het toetje is natuurlijk straks eerst dat we natuurlijk op de boarding staan. We staan op het shirt. En in de rust de shoot-off met de sporters. En ook bij het veld opkomen zijn ook al geen voetballers bij betrokken. Dus ja, de hele wedstrijd staat in het teken van de gehandicaptensport. Dus de winst voor Ajax is al binnen. En wie weet wordt het vandaag wel een dubbele winst.